vandalen hebben afgelopen weekend de ijsbaan in Poeldijk flink beschadigd. Het ijs is met grote objecten kapotgeslagen en is voor een deel niet bereikbaar. Vlak voor het weekend is de baan in Schipluiden toegetakeld. IJsmeester Hein van Dijk uit Poeldijk weet niet wat hij ziet als hij zondagochtend de ijsbaan oploopt. De baan is compleet vernield. Ik baalde er echt van, ja. Ja, ik vond dat zo jammer. Allemaal palen recht in het ijs gezet. Nou, het is niet normaal. Nee. Tijdens werkzaamheden aan de weg langs de ijsbaan zijn er verkeersborden neergezet. In de nacht van zaterdag op zondag zijn deze borden op het ijs gegooid. Dat is gewoon verschrikkelijk. Waarom ze dat doen, het is mijn raadsel. Het is mijn raadsel. Eerder vernielden vandalen in Schipluiden de ijsbaan. De beschadigingen zijn inmiddels grotendeels hersteld. En de baan is zondag voor het eerst open. We hebben bezoek gehad, zeg maar, voor de zondag. Zaterdagmorgen om 6 uur hadden we dat in de gaten. Ja, dat is heel jammer. En wat hebben ze aangericht? Wat sterren flink op het ijs gelopen en wat qua dikte niet geschikt was. En in die nacht ook weinig of geen vorst. Nou, dat heeft gewoon geresulteerd dat we gedacht hadden dat we zaterdagmorgen open konden, maar dat is gewoon niet gelukt. In Poeldijk wordt opgeruimd zodat de baan zo snel mogelijk open kan. In Schipluiden gaat de baan na een paar uurtjes schaatsen alweer dicht, want er ontstaan te veel zwakke plekken. Nou, dan krijg je meer natte plekken op de ijsbaan en ook eigenlijk de temperaturen die gaan omhoog. Het is nu al 1 of 2 graden boven nul en dat zien we nou dan. Dus ja, die temperatuur gaat ook nog iets hijgen. En zeker als de zon er straks bij komt, is het nog een iets hogere temperatuur. Nu maar hopen dat de vorst aanhoudt deze week en vandalen wegblijven.